Jarno Liber, eindelijk nog eens 90 minuten voor jou. Ja, inderdaad. Het was een tijdje geleden. Het was een drukke periode geweest met examens ook. En ook gewoon ja, even wat minder qua niveau voor mezelf. En nu de laatste weken terug beter aan het trainen en ook wat blessures. En heeft de coach nog eens een kans gegeven. En ja, terug tegen Beerschot toevallig ook. Nou wel. Je bent een echte Beerschotman wat betreft wedstrijden spelen. Vanavond toch weer een sterke partij van jou. Ja, het viel mee. Ik heb al betere wedstrijden gespeeld, vond ik. Er waren een paar momenten dat ik te veel twijfelde en dan een dom balverlies leed. En dat moet er echt nog wel uit. Maar over het algemeen denk ik dat ik wel mijn best heb gedaan en dat het wel meeviel. Ik zeg het alleen zo'n paar kleine fases dat ik zo'n paar keer dom balverlies heb en dat was wel minder. Wat vond je zelf van deze wedstrijd, algemeen dan? Ja, ik denk dat we op zich wel redelijk goed beginnen. Een weinig kansen tegenkrijgen, zeker in de eerste helft. Tweede helft komt natuurlijk veel ruimte. En zij die met drie hier heel hoog bleven, met een Bombo, Plakka en Lossala zelf ook. En dan werd het wel moeilijk, omdat wij zelf ook hoog druk gingen zetten en met drie gewoon van achter stonden. Dus het was echt wel een wedstrijd die alle kanten op kon. Wij konden nog een tweede goal maken, zij konden de 2-0 maken zelfs. En dan werd het onmogelijk voor ons. Dus op zich is een gelijkspel denk ik niet echt een onverrassend resultaat.